heb niet. Hey doe, het is het niet voor. Ik had hem. Check. Check, shot en ontdek. Deze check gaat over visken en visken. En dat baat alle jaar op een grote vissersboot midden op IJsselmar met een dik soort wiever de kop. Kist er wel zeeziek van worden. En Aliet, ja, die zit echt achter de visjes hoor, want ze wil weten dat die jonge visjes bij komen. En we hadden een jongen in deze check die op als een vis in het water viel, maar op het land had het nog net zo makkelijk. Maar we gaan eerst naar het Kwartenijs. In de gemeente Jereveen mat de komende jaren 10 van de 31 squalen dicht. Dat komt omdat er heel iets minder leerlingen binnen. Nevens de gemeente binnen te volle lokalen oer. Ik ben een soort squalgebouwen te oud, werd er de stookkosten te heeg worden. In de week de Graiden zullen alle 5 basissqualen sluiten en komt er 1 nieuwe squale van waarom. Ook de squalen in Kettelijk, Bontebok, Tjalbert en Gesleerd zullen waarschijnlijk verdwijnen. 1 juni zal de gemeente hier nog definitief besluiten over deze plannen. Het lijkt wel een ruimteschip, maar het is een boot die het vat op zinnenenergie. Oud-astronaut Wubbo Okkels verwachtte dat tot 10 hier alle boten elektrisch varen. Hij zei dit sneun op de opening van het toeristenseizoen in Akrum. Elektrische motoren binnen beter voor het milieu als benzinemotoren. Boven dat stjongt de motor net en jest hem net. Akrum krijgt ook als eerste dorp in Friesland een oplaadpunt voor alle elektrische voertuigen. Die kunnen tenai boten, auto's en fietsen oplaad worden. En dit zorgen we dus heel dit minder. Het is de tijd van de Alvesterdetochten. Vliene weken begonnen de kuierders. In 5 dagen kuierden ze bij de Alvesterdendel. Sneun kwamen ze aan in Ljout. Daar kwamen sneun ook de roeierzongen die het vreedjong starten weer. Minder zwier, maar wel prachtig om te zien, is de Alvesterdetocht voor oldtimers, oude auto's en motors. En dan krijgen we na een week manje, op Pinkstermanje, nog de duizenden fietsers die de 240 kilometer oud lezen. Zo'n goed Evelien hier wij een jongen in check die door kanker een part van zijn skonk kwijtrekken. Na een operatie werd het onderste deel van zijn skonk omgekeerd om zijn onderlichaam verzetten. Maar eerst kreeg de chemokuren en rekken er al zijn hier kwijt. En toen zegt Kevin, want dat is zijn naam, de sa uit. Zijn chemokuur is net noffelijk. En Kevin moet dan wel weer 3 dagen in het ziekenhuis blijven. Sjoch, zeg je het straks. En dan gaat het via die naald, spuiten ze hierin en dan gaat het zo door mijn hele bloed heen en zo. En daar zit die chemo in en die valt zogezegd de kankercellen aan. Maar dus, door mijn haar, ik kan zo ook zeggen waar door mijn haar uitvalt, komt ook door die chemo. Ja, ik was vrij voor sportief. Ik zat eerst op judo, heb ik gezeten. Ik heb op zwemmen gezeten. Nou, ik moet er nog steeds van. Kan ik nu zelfs nog wel. Ik hoef alleen maar gewoon een beweging te maken. In het water ben je gewichtloos, dus je kan gewoon staan in het water. Dus ik ga graag naar het zwembad bijvoorbeeld. Omdat ik daar gewoon in het water kan staan. Voel ik me weer een beetje zoals vroeger. Maar de vraag is vanzelfs, hoe je dat nou met hem? En hoe ziet het er nou uit? In Beestersweer stiet dit gebouw dat meest kan revalideren kennen. Daar was dan helpen om weer zo zoen mogelijk terug het leven te gaan. Kevin komt je joert met zijn mem en zuske en de eerste oefeningen zullen beginnen bij de fysiotherapeut. Vertel eens, waarom heb je geen prothese aan? Nou, mijn voet is iets te dik. Jouw voet is iets dik. Wat is er dan gebeurd? Nou, ik ben eens een keer soort van gevallen. En toen? Breuk in mijn voet en Oké. 4 weken in gips. En nu ben ik eruit gegroeid uit die prothese. Oké. Ben ik te groot geworden. Ja, dat gebeurt. Dus er wordt binnenkort een nieuwe gemaakt. Ja. Dit is mijn knie. Ja, nou, dat lijkt wel een beetje op je voet, toch? Ja, dat is mijn voet ook. Ah, dat is jouw voet. Oké, en die hebben ze dan hier op je knie gezet? Ja, eigenlijk wel. Oké. Nou goed, vertel. Je was aan het vertellen. Die moet eromheen. Waarom moet die eromheen? Anders is dit heel erg hard en dan gaat dat heel erg pijn doen. Oké. Net zoals deze. En die koker is ook helemaal hard. En dan is dit een beetje een kussentje.
Ja, een soort van. Ja, nou, dat is wel slim. En dan gebruik ik mijn haak, zo gezegd. Kan ik dan gebruiken om dit zo te laten buigen. Om mijn voeten te bewegen. We gaan eerst wachten op een nieuwe prothese. Maar daarvoor gaan we wat voorbereidende oefeningetjes voor het lopen. Dat geeft Kevin aan, dat wil hij leren. Dus daar gaan we mee bezig. En dan hopen we dat we vanuit eerst 2 krukken en dan 1 kruk. En hopelijk gaan we dan weer loslopen, want dat is wat jij graag wil, hè? Ik ben nog verder handig. Zonder kruk lopen. Ja. Met je knieën deur openmaken. Jongen, jongen. Kom nog echt. Wauw. Man, zo kan je het ook? Kevin houdt van sport, maar vooral van zwemmen. En dat er verder liep met mijn zoon opereerde skonk, dan is zwemmen vanzelfs onmogelijk. Kevin, vandaag doen we dat jij... We gaan gewoon heen en weer zwemmen, hartstikke lekker saai. En dan gaan we eens alle slagen laten zien. Alle zwemslagen. Met je armen een beetje meehelpen. Ja, heel goed. Heel goed. Ja, moet goed strak zitten, hè? Zit hij goed strak? Niet meer, je mag er langs, je mag straks weer onderdoor. Ja, mag ook. Mag ook. Is ook leuk. Ga dan ook maar door het poortje. Hey. Kevin vermakkert hem ook in het wetten. En de therapeut jouwt hem hield die nieuwe opdrachten die er alle om beter dwaan kunnen. Kevin, laatste. Hoe zocht de therapeut naar de leerling? Vindt er hem net zielig? Nee, totaal niet. Ja, ik vind het heel sneu voor hem. Het is zielig is het verkeerde woord, denk ik. Ik zou het zelf eigenlijk niet zo graag willen. Nee. Zo zielig vind ik het wel. Ja. Maar als je dat allemaal zielig zou vinden in de revalidatie waar we werken, dan kan ik beter stoppen. Kevin heeft natuurlijk wel een hele specifieke operatie gehad. En we hebben wel meer kinderen met protheses. Ja, daarin is hij wel uniek voor mij in ieder geval. Ik heb niet eerder zo'n prothese gezien. Je wilt wel wat met hem bereiken? Ja, nee, absoluut. Ik hoop dat hij, in ieder geval is het prothese lopen, het functioneren weer op school en het lopen en wat minder zonder krukken zou voor hem heel prettig zijn. Dan, als ik het oefenen in het wetter voorbij is, gaat Kevin met zijn zuske en zijn mem weer op hoezel. Alle weekend hopen we dat het beter is. En dan straks, na de grote vakantie, met de bus naar het voortzet onderwijs daar. Viskje, viskje in het wetter. Viskje, viskje in de zee. Ja, visjes in de zee, maar soms er is het druk uit hel. De beer van basis kwallen de skulpen van hielpen mochten de viskers daarbij helpen. Even losmaken. Oh, helemaal niks. Maar de beer jouwen net op. Kou het volgende kistje uit Iselmar helje. De Iselmar is de grootste mar van Nederland. Kist de orenkant net in sjen. Zakrut is het. Vroeger weer de Iselmar een zee. De Zuiderzee. De Zuiderzee wie een woeste zee, die vaak het land onderstroepte. In 1932 werd daarom de Auslediek gebouwd en werd de Zuiderzee een mar. Onder de Iselmar liggen protte oude viskersdwarpen, zoals Starem en Hielpen. In die dwarpen werden doe vooral viskers die visken op de Iselmar. Er binnen nou nog ongeveer 30 beroepsviskers op de Iselmar. En op deze dag was een peerhand meer. Met 3 viskersboten binnen de baan de Iselmar opgingen. Maar of ze wat vangen? Ah, dat liep het erop. Maar wat voor vis is dit eens? Een paling. En hoe heet dat in het Fries? Een iel. Zit hier een azie? Ja, je doet van tevoren de speringen in. En dan komt een hiel op uit. Oké. Ik vind die heel lekker. Ja!
Wat is spiering? Spiering is ongeveer zo'n groot visje. Je moet aanspelen op elkaar, dan zie je hoe het eruit ziet. Dit is zilverachtig ja. kleurig visje. Ja, Maar net zo heel groot. Ja? dus dat vinden ze lekker. Dat vind je heerlijk. Ja, eens kijken. Zo, een beetje er dichterbij. Dit is een spiering. Dat is het aas voor de aal. En dat lost is een kistje en dan, dat vinden ze lekker. En dan kiezen ze vangers. Hoeveel ton vang je hem op per jaar vis? Wij vangen ongeveer 20 ton jong per jaar. 20.000 kilo. Dat is wel heel veel. Ja, dat is heel soort. Maar dat moet ik. Want we moeten er van leven nou. Maar vang je hem alleen op ieren of echt oorvis? Vang ik voor snoepbeers en beers en blauwe, spiering en wolhandkrabben. Vangen we soort. En voor bot, ja. Oh, dat is Vangen lekker. we ook. Ja, is dat lekker? Ja. Mooi. Dat is belangrijk. Net zag bruut, maar ik het zo niet. Maar hij is helemaal zwart en hij heeft een witte bloed. Nee, die is het zij zo net. Want die net, ja, die. En dit is de visspringen. Visdier. Dat kan het ook zijn. En die is de visdier. Ja, de visdier. Ja, het is de visdier. Ja, het is de visdier. Ja. Ek disse mielflint heerlijk op de Huddewien. Hoe het zo daar waaien. Pak hem maar even. Kijk. En dan kun je zien hoe hard het waait hier. Deze op de zijkant. Zie je dat? En hoe hard waait het nu, denk je ongeveer? Ik denk 6 tot 7. Ja, dat heb je heel goed gezien. Oké. Dat hiet aan boord stuurboord. En dan is de morgen alweer haast voorbij. De bijen vonden het. Dit is echt leuk. Ja, ik denk wel dat orenskolen dit echt leuk vinden. En we hebben ik getroffen met het waar, want het weer de hele week is het slecht. En dan nou is dat super. Ja. Ja, Aliet vertelde mij dat ze van de morgen wat was op mijn visje. Zo ze op IJsselmar wezen. Of op een Noordzee. Nee dus. Aliet! Hallo do, Reinoud. Vogels lessen aaien. Ja, dat weet elke niet. En uit aaien komen piekjes. Maar er ben ek orenbist niet aaien lessen. Zoals slangen en schildpadden. Maar, wist je dat aaien soms ek onder wetterlijn worden? Hier, bij Rommer Thales thuis, hoop je ik dat mij te meidsen. Ja, als ik mazzel ha. Rommer? Ja hoor. Hoi. Oh, daar komen ze al. Wat voel je ze nu? Muggenlarven en rode wormpjes. Muggenlarven en rode wormpjes. Ja. Dat klinkt nog niet als een feestmaal, maar daar denken zij anders over zeker. Ja, dit is wel hun lievelingseten. Jeetje. Wat een hoop vissen heb je, zeg. Ja. Hoeveel vissen heb je en wat voor soorten vissen zijn het? Nou, ik denk dat er wel 50 vissen in zitten. Je hebt kilies, dat zijn levenbare tandkarpers. Je hebt zalmpjes, die leven in een schooltje. En olifantsvissen, die zitten hier. Oh ja, met een snuit, een slurf. Ja. En heel veel soorten meervallen. En ik kom hier eigenlijk voor de eitjes. Ja, op dit moment zijn er geen eitjes. Ik heb laatst wel gehad dat mijn cycliden eitjes gingen leggen. Op een steen, daar heb ik ook een filmpje van gemaakt. En jij hebt dus een vissoort, cyclide, zei je? Ja, het is een cyclide. En die hebben ook gewoon eitjes gelegd in jouw aquarium? Ja, die hebben op een steen eitjes gelegd. En daarna hebben ze de eitjes in hun mond genomen. Waarom? Omdat de eitjes daar veilig zijn. Want dan kunnen ze niet worden opgegeten door andere vissen. De moeder en de vader hebben de eitjes in de mond genomen. En dan wisselen ze het ook af, zodat de een de eitjes in de mond heeft. Kan de ander gewoon even gaan eten. En dat heb je allemaal gewoon van dichtbij in je eigen aquarium mee kunnen maken? Ja. Je hebt veel vissen die leven in scholen. En die leggen gewoon hun eitjes, laten ze gewoon vrij. Soms een beetje tussen de plant, maar soms ook gewoon echt helemaal vrij. En dan zinkt het wat naar de bodem. Maar je hebt ook vissen die leggen hun eitjes soms in een nestje of op een steen. En die bewaken dat dan. Maar je hebt vissoorten die geen eitjes leggen.
Die noemen we ook wel levendbarenden. Levendbarende tandkarpers bijvoorbeeld. En bijvoorbeeld de gup, die heel veel mensen wel kennen, die leggen geen eitjes. Maar die krijgen levende jongen. Hoe is het nou begonnen, die hobby met vissen? Ja, ik begon met goudvissen. En toen zag ik... Hoe oud was je toen? Toen was ik een jaar of 6, 7. Toen ik 10 was, toen zag ik iemand anders een aquarium. Toen dacht ik, dat wil ik ook. Want het was weer een ander aquarium dan wat dat jij was had. een tropisch aquarium. Oh ja. Toen heb ik redelijk snel een aquarium gekregen. En nou ja, in de loop van de jaren kwam er nog een bak bij en nog een bak en nog een bak. En dan wil je wat groter. Want dit is ook niet je enige aquarium, toch? Nee, dat klopt. Boven heb ik ook nog verschillende bakken staan. En ik heb ook nog een zeewateraquarium. Waar komen deze vissen in het echt voor? In het echt komen ze allemaal in West-Afrika voor. In Kameroen, Congo, in die landen. En wat is nou het verschil tussen een West-Afrikaans aquarium en een zeeaquarium? Ja, in een zeeaquarium heb je zoutwater en daar heb je in plaats van planten heb je daar koralen zitten, daar heb je wier. En leggen daar vissen wel eitjes ook? Ook voor zeevissen geldt, elke vis doet het op een bijzondere manier. En je hebt vissen die het bij anemonen leggen, zoals de anemoonsvisjes. Ook wel Nemo's genoemd tegenwoordig. Ja, tuurlijk. Dus eigenlijk zijn er heel veel verschillende manieren waarop vissen zich voortplanten. Ja. Met eitjes, zonder eitjes, eitjes in de mond, eitjes op een steen, van alles. Alles kan. Je kunt het zo gek niet bedenken of een vis doet het wel. Oké, bedankt. Graag gedaan. Nou Reinoud, oké, niet alle vissen lissen aaien, daar ben ik nou wel achter. Maar een heel soort wol en op heel volle verschillende manieren. Oort naar je weekend, hè? Doeg! Oké, Lied. Onthoren weekend. Want na je weekend dan presenteren we dit programma te Jenne. Maar dat weet ze nog net. Check, show en ontdek! En dan nou het onderdeel dat alle banden op zitten te wachten. En wat ze alle je nijd wel willen. We hebben weer een tricky, maar nou op een longboard. Ik ben Nick. Ik longboard bijna elke dag. En ik laat jullie de handflip even zien. Ben van basisschool de Vogelsang in Belsum en de Oorzit in Rier had een eindje te fietsen met de burgemeester. De band waren onder een gevaarlijke diek tussen de beide dorpen en wilden graag een fietspad hebben. Dan moeten ze alle dagen naar squallen hellen en brocht worden, omdat ze net alleen nog op de diek fietsen maaien. Burgemeester Tom van Maurink stapte met de band op de fiets om zelfs te zien hoe gevaarlijk het er is. Na oren kon hij net beloven dat er een fietspad komt, maar hij kon wel begrijpen dat de band ervoor in actie komen. Dit weekend hebben we deze week. Na je weekend ben ik er weer. Oh nee, na je weekend ben wij er weer. Aliet en ik. Onton, houdo. Viskje, viskje in het water. Viskje, viskje in de zee. Viskje, viskje in het...